Hey Piemelaars. Piemelaar. Of een keer. Hey. Hey. Ik zeg liter. Oh, zet de lul! Oh! Oh! Wat een parlo, ja! Godverdomme! Misschien er even op een flikker! Zeg je nou, wat een lul, hè? Die gozer, jongen, oh! Ik denk ik kan er een mooi bochtje voor je langs maken. Maar toen zag ik dat heuveltje niet. God. Hey, heb je een bedje? Ah, wat ga je voor liggen, bedje? Is je broer of niet zitten? Excuus over het echt flikker. Wat een knuppel. Hey, bedje! Ik denk ik kan wel een bochtje maken, dacht ik.